erin. En dan... Uit de media, man. En deze kant is Sjen. We hebben een keer een omgang omdat wij een kiezers laten willen dat wij alles uit de kast halen om die politiek zo dicht mogelijk bij de kiezers zelfs te brengen. En daarom hebben we de hand in inslijn. En daarom hebben we deze kaart maken. We beginnen nou met een nieuwe website. En we together organiseren we debatten. Dat neemt de Vrijzijbelen voor zijn rekening. Ik ben vanzelf meer skippelijke radio- en televisieuitsturingen. Daar neemt de omroep de leading. En wij doen alles wat met internet, sociale media, Twitter en chatten en alles te krijgen had. Correct, deze keer is het van belang dat we zien dat de statenverkiezingen over de provincie gaan. Er wordt dus de laatste dagen heel iets verteld dat de statenverkiezingen van maart dat die eigenlijk gaan over de Eerste Kamer. Wel nou, regionale media zullen zien dat het in het vaste plak gaat om de provincie Friesland.